En dat is net zomaar een hutfietser. Onder Snijn wie ze nog de rapste in de klassieker de Ronde van Vlaanderen. En nu stiert Van der Breggen dus onder start op het Heerenveen voor de Healthy Aging Tour. Ja, het is een hele mooie etappekoers. En ik ben heel blij dat die in Nederland is en ook in het noorden. Want we hebben verder in Limburg is natuurlijk wel aardig wat, maar hier is niet zoveel. Dus ja, chapeau voor de organisatie om dit elk jaar weer op te zetten. En zulke mooie plaatsen ook, zoals hier in Heerenveen. Ja, dat is wel heel leuk. Mijn vriend vindt het inderdaad ook wel leuk dat het in Friesland is. Die vreun is Sier-Gjan de Haan, oud-hutfietser uit Dokkum. Hij is als Fries grutsk dat deze koers Friesland ontdocht. Hulde aan de organisatie. En ik hoop dat ze dit week een heel mooi evenement hebben. En de ingrediënten binnen, want ze hebben een heel sterk deelnemersveld. Tenminste, Boels die zit erop sterk. Ze hebben tietrit erin, ploegentietrit en wat waaienkoersen. Dus vrouwen hebben net een soort etappekoersen. Dus ik denk dat ze dit koesteren maken. Dus maar ze heel blij mee wezen. Ja. De Haan werkt bij de hutfietsploeg van Lotto Jumbo. Toevallig heeft hij het deze week ontierd om bij zijn vriendinnen te zien. Ik hoefde net voor mijn eigen ploeg als ploegleider, maar ik heb deze week wat tijd en natuurlijk hier in Heerenveen heb ik zelf ook nog warme herinneringen aan. Net alleen nog toen ik naar het stadion ging, maar ik heb nog een keer een criterium won. Dus vind ik het altijd mooi om hier te wezen. En hij treft het ook nog eens, want Van der Breggen wint de tijdrit over 8 kilometer. Net sinds dat haar stuur net goed vast ziet, is ze de vlugste van wereldkampioene Chantal Blaak, die het tweede wordt. Een proloog van 8 kilometer is gewoon nooit fijn. Dat is echt zo'n afstand waar je wel helemaal op verzuurt en waar je heel diep kan gaan. En meestal direct daarna voel je dat niet zo, die vermoeidheid. Maar morgen als je dan weer op de fiets stapt, dan voel je wel van hey, ik heb gisteren zoiets gedaan. De Healthy Aging Tour wordt het onder mei snijn en gaat morgen weer verder in Greenslaan.